Rijstexporteur Ryan Guptar, die vormt nu toch een belangrijke speel wanneer het aankomt op afzet van paddy voor de rijstboeren in het district Saramacca. TBN Prime Alert is er vandaag op locatie geweest aan de Gangarampandeweg en sprak er met de rijstexporteur over de mogelijkheden welke hij nu heeft geschapen voor de lokale rijstboeren, maar ook de zaken waarmee de rijstboeren zitten en wat het ministerie van LVV, CQ, de regering zou kunnen betekenen verder voor de rijstsector. Ryan Guptar van Indorijst, Saramacca. Ja. En wij zijn hier om Saramacca weer een nieuw leven in te blazen qua rijstproductie. Ja. Wanneer bent u gestart met Indorijst Saramacca? Wij zijn gestart in eigenlijk eind februari vorig jaar. En hier zijn we dus begonnen officieel april vorig jaar. De exacte en directe reden? Nou, eigenlijk om onze rijstaanvragen voor export te kunnen voorzien. En om Saramacca weer een beetje omhoog te brengen qua productie. Want de grond hier is gewoon goed. En voorheen was het 4.000, 5.000 hectare dat ingezaaid werd. En we vinden het zonde dat het nu gewoon op bijna nul is. Wij zijn gestart in april en de groei is aanzienlijk omhoog gegaan. Van 30, 40 hectare nu naar onze derde oogst hier. 200 zoveel hectare nu. En dat willen we dus nog meer omhoog brengen. Ja. Maar nu jullie hier zijn, wat maken jullie mee? Nou, dus we hebben een aantal keren met de boeren vergaderd. En er zijn een aantal punten die meneer Ablak ook naar voren gehaald heeft. Dus watervoorziening, de NOB-leningen van vroeger van hun. Dus ze verwachten eigenlijk een beetje steun van de overheid om hier weer leven in te blazen. En wij doen wat wij kunnen doen qua financiering naar landbouwers toe. En ja, dan moet het wel lukken, denk ik. Het enige wat wij telkens horen is vliegtuig ontbreekt, insaai is moeilijk, chemicaliën is moeilijk, want handmatig is het zwaar en gevaarlijk ook nu. En wij proberen ze te helpen, maar we kunnen ook maar zoveel doen. Dus vandaar dat zij nu een oproep doen aan de regering, aan de overheid, om hun bij te staan. En wij vragen dat ook eigenlijk. De familie Guptar zit al heel lang in de reisbusiness, als ik het zo mag uitdrukken. Wat zijn zo'n beetje de overeenkomsten en de verschillen met de productie hier, de manier hoe het hier wordt gedaan, in vergelijking met bijvoorbeeld Nikeri? Kijk, Nikeri is groot. Daar gaat alles wat makkelijker natuurlijk. Hier zijn we afhankelijk van veel kleine boeren, klein in de zin van ja, maar 4 hectare, 5 hectare. En Nikeri praat over honderden hectare. Nikeri heeft een voorsprong dat alles daar toch best wel goed in de zin van ze worden voorzien door de overheid, geholpen. En hier zijn ze een beetje, naar mijn mening, een beetje achtergesteld. De wil is er wel, dus als er een kleine push-up van de overheid komt, dan gaat het ook lukken hier. Voor de rest qua insaai en planten en verwerken is het bijna hetzelfde. En welke directe voordelen hebben de boeren door jullie komst hier op Saramacca? Ze hebben gelijk afzet. Ze oogsten, ze brengen het hier en wij wegen en we betalen gelijk. Elke week wordt er afgerekend met de boer. Ja. Dat is een voordeel. En ze krijgen contant. En wat is jullie capaciteit hier en wordt dat geleverd voor jullie? Nee, wij kunnen hier behoorlijk doen. We kunnen ongeveer 10, 12 ton per uur doen. Wat we dus nu niet halen, want we hebben maar een beetje productie die binnenkomt. Maar als wij bij de 1500 hectare binnen kunnen krijgen, dan kan ik volop draaien. Ja. Dus de regering, CQ, het ministerie van LVV, is in deze aanzet. Ja, als zij onze landbouwers kunnen ondersteunen met hun vraag, dan kunnen wij hier heel snel groeien. Ja. Wij, dus Saramacca, heb ik het over. En natuurlijk, wij zijn altijd meer exportgericht, dus ik heb die productie nodig voor mijn klanten buiten.
Dus ik probeer zoveel mogelijk, wij proberen zoveel mogelijk de boeren te financieren en te helpen en bij te staan. Maar we kunnen maar ook zoveel doen. Bepaalde dingen zijn toch overheid gerelateerd, zoals vooral waterschap en zo. Dus dat is een verzoek van ons, of van de landbouwers ook, om dat even mee te nemen in hun planning qua onderhoud en noem maar op. Ja. En wat is de prijs welke u geeft nu? Ik betaal nu 2,75 per baal, natte paddy. En dat is? Dat is- Hoog, laag? Dat is het gemiddeld ongeveer nu. Dat is wat ik heb berekend als gemiddeld prijs voor een zak natte paddy hier in Saramacca. En deze prijzen zijn afhankelijk van? Dus wij berekenen onze prijs eigenlijk wat het gemiddelde in de keer die gaat zijn over de oogst. Daar nemen wij een doorsnee van. En teruggerekend naar exportprijzen. Ja. De consument kent dit hele proces niet. Begrijpt u? Het zijn de mensen die in de business zitten. Uiteindelijk kijken ze naar wat op de schappen liggen. En een kleine zak rijst nu van 10 kilo, heer Guptar, is nu heel gauw. Daarvoor moet je 100 SAD neertellen. Waaraan ligt dat? Ja, dat is... waaraan ligt dat? Kijk, wij doen geen lokale verkoop. Hè? Wij doen geen lokale verpakking. Het is eigenlijk tegen onze principes in, omdat de prijs hier in de schappen veel zo hoog is. En dat weten wij ook. Daarom doen wij geen lokale verkoop. Waaraan dat ligt, ja, dat zult u toch maar met HI en LVV moeten bespreken. Want de prijs die we hier betalen voor lokale rijst, krijgen we buiten niet eens in de export. Zo hoog is het. Dus principieel hebben wij nooit lokaal rijst gedaan. En voorlopig gaan we het ook niet doen. Ja. We willen niet meegaan in die richting. En we exporteren naar wie? We hebben wel een aantal landen waar we exporteren. Jamaica, Zoals? Jamaica, Portugal, dus Europa. Dus Caribisch gebied naar Europa. Dat zijn onze grootste klanten dan. En op maandbasis, wat is de volume dat jullie exporteren? Op maandbasis heb ik, dus ik heb, dat zijn net pas begonnen, drie oogsten, 2,5 oogst. Ik heb aanvragen genoeg, maar ik moet de productie hebben. Dus ik heb nog niet echt gezegd, ik heb vol geëxporteerd. Containertje, 2 containers hier en daar, maar niet boten nog. Maar die aanvragen liggen er wel. Okay. Dus op een gegeven moment ga ik, als hier niet snel ingegrepen wordt door de overheid om de landbouwers bij te staan, ga ik in de keten moeten opkopen. Ga ik paddy daar moeten kopen en hier moeten werken. Maar ondanks alle problemen die de boeren hier op Saramacca hebben, kwaliteit paddy die uiteindelijk verwerkt wordt tot rijst, dat is wel van hoogstaande kwaliteit. Ja, zeker weten. Onze kwaliteit is wel heel mooi. Je kunt straks ook een sample nemen als je wil. Onze rijst is wel heel mooi. En hetzelfde van de keren, hetzelfde rasplanten hier ook en daar ook. Dus. Ja. Want dat mag geen verschil zijn. Zoals meneer Abelak dat zei, er zullen toch vanuit overheidswegen wat grote investeringen hier gepleegd moeten worden. Het opwerpen van dammen. En de vraag die ik hem ook stelde, en eenzelfde vraag ook aan u, heer Guptar. In overweging nemende aantal boeren hier in de weg die actief zijn met de investering die gepleegd moet worden. Heeft het zin? Heeft het geen zin? Ja, het heeft altijd zin, omdat de afzet is er. De markt is er. Dus Nigeria alleen kan niet alleen voorzien aan de vraag die er is in het buitenland. En u weet, meneer Gupta, mijn vader heeft het grootste gedeelte van de exportmarkt heeft hij opgezet. En hij heeft al die contacten nog. En dagelijks worden we gemaild met aanvragen. Die markt is groot in het buitenland. En Nigeria alleen gaat dat niet kunnen handelen. Dus met Saramacca een klein beetje erbij kunnen we een deel voorzien. We hebben natuurlijk ook voor Guyana wat dat we afnemen en leveren. Maar er is genoeg markt. Ja. Maar is het namelijk zo dat wanneer, ik leg het simpel uit, hè? Want jullie kennen de technische termen. Ik bedoel, als de verpakkingen in de containers zijn, voor hoe lang liggen de machines dan hier weer stil? In principe mogen de machines niet stil liggen. Als je genoeg rijst van het veld krijgt, kan je doordraaien. Kijk, nu staan wij stil omdat we moeten nu rijst binnenkrijgen. We hebben geen voorraad. Toch? Maar normaliter heb je genoeg voorraad om gewoon door te blijven te kunnen draaien.
Dus dat is het eigenlijk. Ja. Je moet genoeg paddy krijgen. Hoe is het met dat stukje infrastructuur hier? Want u hebt nu toch een mega investering hier. Hoe is het met dat stukje infrastructuur hier? De weg over het algemeen hoor. De weg mag wel beter begaanbaar gemaakt worden. De hoofdweg. De binnenwegen, ja, dat zullen ze toch per landbouwer moeten afstemmen hoe ze dat gaan doen. Ik denk dat ook een groot gedeelte daarvan verantwoordelijk is voor de landbouw zelf. Maar over het algemeen de hoofdweg, die mag wel goed aangepakt worden. Even. Want als het even regent, is die weg weer helemaal onbereikbaar eigenlijk. Ja. En heeft u reeds de minister hier op bezoek gehad? Nee, nog niet. Er was afspraak gemaakt voor vandaag zou hij langskomen, maar er is iets tussen gekomen. Dus, Maar u hoopt wel dat hij nog langskomt? ja, graag. Wij zelf zijn ook al een paar keer bezig geweest om contact te zoeken. En zou dan teruggebeld worden, maar dat is niet gelukt. Hij heeft ook druk natuurlijk. We hebben een parlementariër, meneer Dibby, die ons ook bijstaat. Die is een paar keer hier geweest op Saramacca met ons en met de landbouwers te vergaderen en bepaalde punten in kaart te brengen. Dus hij doet ook van zijn kant wat hij kan doen. En voor mij deze week hebben we weer een meeting gepland met hem en de landbouwers. En dan om zo dan onze punten op papier te zetten en in te dienen bij de minister. Dat hij tenminste alvast een beeld heeft van wat er hier gaande is. Kijk, zolang hij niet zelf komt, gaat hij niet 100% weten. Maar als we tenminste iets op schrift kunnen zetten voor hem, dan weet hij wat er speelt. Ja. Meneer Abdelak die heeft er meer gesproken voor de rijstboeren. Als er zaken gedaan zullen moeten worden voor de rijstexporteurs door de overheid, heer Guptar, wat is dat? Dat moet elke exporteur voor zichzelf aangeven. Kijk, voor ons, wij hebben bepaalde voorwaarden en bepaalde, hoe noem je dat? Dispensaties zouden we kunnen aanvragen voor als exporteur, vrijwaring en dat soort dingen. Maar die meeste dingen zijn al in place. Dus in principe voor de exporteur is er niet veel dat gedaan kan worden. Natuurlijk, als de olieprijs omlaag kan, zou het mooi zijn voor vracht. Dan zou alles weer een beetje goedkoper kunnen worden. Maar voor de rest is alles, voor de exporteur is er niet echt veel dat er gedaan kan worden of moet worden. Dus in feite helpt u gewoon meepleiten voor de rijstboeren? Ja, voor de landbouwers. Hier in Saramacca, die hebben het echt nodig. Want ik heb hem laten vertellen, mijn vader kent die tijd ook nog, dat Saramacca 6.000, 7.000 hectare had waar je mooie rijst had. En dan heb je nog Hamburg en verderop daar, Calcutta die kant. Ik ken het allemaal niet, het is voor mijn tijd, maar ik heb ervan gehoord. En de meeste boeren die beamen het ook. En vinden het zonde dat het er niet meer is. Aan de andere kant, hoe we zijn gekomen, en ze kunnen weer een soort van herstart maken. De grond heeft zo lang nu goed gerust, dus wat we hier gaan kunnen oogsten gaat mooi zijn.